De maand augustus staat bij tennisvereniging De Eemslag in het teken van de clubkampioenschappen. Deze week worden de jeugdclubkampioenschappen gehouden en vandaag is de finale dag. Aansluitend heeft de jeugd een barbecue en laten we eens even gaan kijken wat dit allemaal teweeg brengt. We've got an old love, one we never will get tired of, one that fits us like an old glove, one to warm the winter days, and we don't have to say I love you quite as often as we used to. Old love just goes without saying, we still say it anyway. I met you beneath the willow, we were young, a little shy. We would sit and talk for hours, watch the river rolling by. You would laugh at all my stories. Then at dusk I'd walk you home. Who'd have guessed we'd walk a lifetime, growing up and growing old. We've got an old love, one we never will get tired. It's us like an old glove, one to warm the winter days. And we don't have to say I love you quite as often as we used to. Old love just goes without saying, we still say it anyway. We may not leave this town we live in, life's not as easy as we planned. I always meant to give you diamonds, you still wear a plain gold band. And that old river keeps on rolling, we don't know just what's in store. But in spite of all of this, I don't love you like I did. I love you so much more. We've got an old love. Voor jou. Kijk eens. One that fits us like an old love. Barbecue man. Ja, Wilma. Voor wie bent u allemaal aan het bakken? Voor die hele leuke kinderen. En ja, voor alle winnaars natuurlijk en voor iedereen die gespeeld heeft. Je legt er echt al je gevoel in, hè? Ja, ik heb altijd met mijn droomwens om nog eens een keer barbecue meester te worden. And we don't have to say I love you. Quite as often as we. Nog een prijs gewonnen vandaag. Ja, met de jongens tot en met 12 dubbel. En jullie blijven hier vanavond allemaal nog? Ja. Ja, toch? Ja, tuurlijk. Ja. Friso, heb jij nog een prijs gewonnen met de clubkampioenschappen? Met Sam dubbelen. Tot en met 12 jaar? Ja. Nu heb ik wel eens gehoord dat hele goede voetballers na hun carrière gaan tennissen. Voetbal jij ook? Ja. Dus die combinatie, die klopt wel, tennissen en voetbal. Ja. En wat vind je nou het leukste van allemaal? Voetbal denk ik nog wel. En wat ga je vanavond hier nog allemaal doen? Spelen, barbecuen en daarna nog prijstennis of zo. En dan maandag weer naar school? Ja, helaas. Tegen wie heb jij allemaal gespeeld? Daphne, Hedwig, Nadia, Lisa en... Verder weet ik het volgens mij niet meer. Lisa, op welke plaats ben jij geëindigd? Vierde.
En op welke plaats ben jij geëindigd? Ik denk derde, ik weet het niet. Maar ik vind het wel heel knap van jullie, want jullie spelen ook samen competitie, toch? Ja. En dat vinden jullie wel heel erg leuk? Ja. Nu is het seizoen bijna afgelopen om buiten te spelen. Gaan jullie van de winter ook nog door met de trainingen? Ja. En jij ook? Ik denk het wel. Nou, ik ga wel zeker tennissen. Jij gaat zeker doen? Ja. Nou, dan wens ik jullie alle twee heel veel plezier deze winter. En gefeliciteerd met die gigantische goede scores van jullie.